Was je achter jou al een wenning die je stutten, zo net is die er al? Ja, die wenning is 2 weken in ontrommen. De bewoners moesten er allemaal uit. En het is nu helemaal gestabiliseerd. Het verzakkert al een skoft, maar het gaat de laatste tijd hudder. Het is echt een versnelling op gang komen. Ja, je wist net wanneer het echt misgaat. Nee. En dat is heel beangstigend. En echt mis, waar ben je hem daar bang voor? Nou, dat de boel echt begint in te straten. Ik lees 's nachts wel eens wekker en dan ga ik het krijgje en dan denk ik mijn famkes lezen op het aardegedeelte. Hoe zal dat er zo rennen? Vermoeden rupsvoertuigje. Nou, dat kan gewoon helemaal niks meer hebben. Dat verneem je dan bot in een huis of zo? Ja, dan is het vast na aardbeving. Intussen binnen de 2 huizen ontrommen. De oorzaak van de verzakking is nog heel net duidelijk en dat maakt het dreig om tot een oplossing te komen. Boppen dat binnen de Keep en Hierhuizen. Eigenaars en woningbouwvereniging beziek je er maar gemeente en provincie uit te komen, maar dat slag het maar net. Het griept de bewoners bot aan. En net mij alleen nog, de rest van de buren nek. Ja. Zowel huurders als eigenaren. Want het is gewoon net leuk bij je missa. Het wordt het nou al hoe lang? Oorlier zetten we hier al in en dat drukken we het alleen maar grutter. Ja. En dat griep je wel aan, hè? Ja, je hele financiële toekomst is voort. Wij zullen het net meer zitten. Maatregels in het verzakje kost je €100.000 het huis. En dat is viesten te volle voor de Lietse huisjes, vinden de huiseigeners. Alle dagen had het probleem de bewoners dwaande. Ek komen er vaak nieuwsgierige bezoekers om te zien. Vreed zal wethouder Dix van Leeuwendel komen om de verzakkenhuizen te bezien.